Uitslipte Maarten van der Weijden bedankt Friesland. Friesland boppen. Dank jullie wel. En reetrieders op het Jereveen met tropische temperaturen. Goejoen, dit is Kijk op Friesland. Wurg maar voldiend, zo viel Maarten van der Weijden hem naar de meester zwemtocht van dit weekend. Nadat het vorig jaar mislerre, slag het Olympische zwemmer dit keer wol om de Alversterrentocht te volbrengen. En dat met de stiepen van duizenden Friezen. Omroep Friesland spruts van de morgen als eerste mei. Maarten, na een verschillende nachtreis in het Oranje Hotel in Ljouwert. Van der Weijden zocht de wurg uit en op zijn lichaam het plakken en verwoenings. Maar hij viel hem goed. Nou, ik voel me eigenlijk nog. Ik voel me beter dan vorig jaar. Ik heb wel wat last van schuurplekken bij mijn arm, maar ook hier bij mijn nek en met mijn oksel een beetje. Dus dat doet nog het meeste zeer. Maar relatief, als je bedenkt dat ik 200 kilometer heb gezwommen, valt het wel mee eigenlijk. Het grote verschil met vorig jaar is verzeld dat Maarten de volslagen routehoudlijn heeft. Hij ging ik maar in oren mentaliteit het wetter in. We trokken het er een beter vielde. Vorig jaar was echt een lijdensweg en nu heb ik heel erg boel genoten. En zo heb ik dat eigenlijk ook ervaren. Ik heb genoten van al die mensen op de kant en dat het zo goed ging en dat het ook goed bleef gaan. En het was niet het vechten tegen het water, het was met het water op en dat het water een beetje mijn thuis werd. En ja, dat was eigenlijk een stuk plezierigere ervaring dan vorig jaar. Maarten het Friesland betjoenen. Als er waarom zocht op zijn tocht, zullen de toekomsten in de steden het meeste bijblijven. En Maarten hiek nog een boodschap voor de Friezen. Friesland boppen. Dank jullie wel. Reder MSC had een claim van dik 2 miljoen euro aan de broek vanwege de ramp met de MSC Zoe begint het hier. Het Riek wil daar goed 2,5 miljoen euro van haar. En gemeenten en natuurbeheerders mijn waar dik zo'n ton. Dat schreeuwt minister Cora van Nieuwenhuizen in een brief aan de Tweede Kamer. Het geld is onder oren uitgevoerd aan het inschakelen van derde partijen, personeel en materiaal hier. De minister schreeuwt dat de reder nog wel genoeg die het gewoon had. 600 nesten van grijdenvogels in 10 gebieden binnen deze maand die het volgen met 150 camera's. Ik wordt er DNA-onderzoek doen. En dat alles om te weten te komen wat de invloed is van de stiermut op de grijdenvogelpopulatie. Want dat wil de provincie heel graag weten. Er zijn vrijwilligers die het nou het meeste werk verzetten. Ze plaatsen de camera's en hellen de beelden op. Wij rieden maar in van haar naar een hoekje land bij Oud-Woud. We hadden er wel een mooi project extra werk van. Hoewel we combineren dat wel eens een beetje. Ik bedoel, je komt laan in en dan zet je voor een camera en dan kan je nog eens even weer naast opzichtje. Zo gaat het dan in praktijk. En met de alarmtellingen dan controleren we de camera's eigenlijk even en dan is het voor te weinig om samen te zijn. Een ecologisch adviesbureau is verantwoordelijk voor het onderzoek dat ik DNA-meusters van begelijks onfretten aaien aan te pas komen. Het is nog te betiten wat de CSNU de resultaten van het onderzoek, maar er vallen wel een paar zaken op. We hebben ondertussen wel al wat beelden de revue zien passeren. En er komen diverse predatoren langs. Steenmatter is er daar één van, maar we zien de vos ook af en toe. Maar wat ons wel opviel was toch ook de rol van bruine rat in sommige gebieden. Het is net het eerste weetje aan tinken biedt het hitte waar, maar in Tialf wordt er alweer volop reetrieden. De baan is daar heel iets langer riepen. Werd het eerst nog 26 weken in Tier weer, rent het nou op naar 42 weken in Tier. Dat was een strategie die we een paar jaar geleden hebben ingezet om Tialf echt te exporteren als ijsstadion. Het seizoen zijn we eigenlijk steeds aan het langer maken, zowel aan de voorkant als de achterkant. En daar helpt deze zomerperiode heel mooi bij. We staan aan de vooravond van 42 weken ijs. En dat is echt een unicum in de geschiedenis van Tialf. Volgens mij is dit de beste plek van Nederland op dit moment om te zijn. Het is inderdaad heerlijk koel hier binnen. Het contrast met buiten is, kan bijna niet groter op dit moment. Als het tropisch waar nog een vervolg krijgt, dat Jerry van Piet Paulusma. Joet, hitte, een nieuw hitterecord in Ljouwert en in de provincie. Joen, misschien een ruin of tongerbui in het watergebied. Vannacht droeg en zo'n zandje naar 18 graden. Een zwak ontmatige wind uit het westen tot noordwesten waait. Morgen zijn 21 graden, misschien nog 23 in het eerste. Droeg de wind uit noord-noordwest en die zal matig wezen. En dit weer Kijk op Friesland. Sjoch van meer nieuws op uw website omroepfriesland.nl of op de Omroep app. Nog een heel noffelijke joen.